aanhouderwind. Na een tijd van afwezigheid keren de rijvaardigheidstesten van het CBR weer terug naar Zeeuws-Vlaanderen. Om te kijken hoe het gaat kwam CBR-directeur Alexander Pechtold langs in Terneuzen. Het begon allemaal met een brief van Marijke Hemelsoet naar Alexander Pechtold, waarin ze zei: Ja, CBR, kom op. Veel senioren vinden het best ingewikkeld om naar Vlissingen te moeten, naar Goes te moeten of verder te moeten voor rijtesten. Kan dat niet weer gewoon in Terneuzen? En zo gezegd, zo gedaan, want volgens Pechtold is het een belangrijke en logische stap. Kijk, als mensen dreigen hun rijbewijs in te leveren omdat wij als dienstverlener niet hier in de regio actief zijn, dat is heel sneu. Dus we zijn 1 januari weer begonnen en het loopt goed. Met zo'n 100 per jaar zijn wij heel tevreden. Als raadslid hoorde Marijke veel klachten over de afstand die afgelegd moest worden voor een rijtest. Er kwam steeds maar de vraag terug van waarom moeten we nou zo ver? Mensen die dus ouder zijn, die zijn ook niet gewend om in een stad te rijden. Dus alles met elkaar, dan dacht ik van nou, ik heb gelijk. Het raadslid van de gemeente Terneuzen schreef een brief naar de Tweede Kamer. En dit leidde tot schriftelijke vragen, maar daar bleef het bij. Ook na een unaniem aangenomen motie in de gemeenteraad bleef het stil. Tijd voor nieuwe actie. En dan heb ik samen met, op mijn initiatief, samen met Natasja Wannier van de Partij van de Arbeid, hebben we een brief in elkaar gezet. Die brief hebben wij gestuurd naar het CBR, naar de directeur van het CBR en naar die minister. En met succes, want op de voor Marijke bewuste 16 juli 2024 werd ze gebeld. Ja, je spreekt met Alexander. Ik moet eerlijk zeggen, ik viel even van mijn stoel af, want je wordt niet elke dag gebeld door Alexander. Hij liet me weten dat ze positief reageerde op het verzoek, goede argumenten. En hij gaf aan dat er dus een brief onderweg was en dat er dus weer een steunpunt zou komen in Terneuzen. In januari begon de proefperiode en inmiddels zijn er al zo'n 40 rijtesten gedaan. Omdat het niet om heel veel testen per jaar gaat, moest er goed gekeken worden door het CBR naar de mogelijkheden. 1 keer in de 3 weken zijn we een dag, dan kunnen mensen zelf plannen, hier aanwezig. Dan is een collega van mij er om de test af te nemen. En dan vervolgens kan de hele procedure schriftelijk en digitaal afgehandeld worden. Maar het is wel belangrijk dat je dicht bij je woonplaats, dicht bij het gebied waar je ook gewend bent te rijden, dat je daar de test kan doen. En of de locatie na de proefperiode ooit nog gaat verdwijnen uit Zeeuws-Vlaanderen? Nou ja, kijk, ik heb het raadslid mevrouw Hemelsoet gesproken. Die heeft zoveel druk op mij uitgeoefend dat ik denk niemand meer durft hier weg te gaan. Dus het was heel duidelijk. En dat vind ik goed. Een volksvertegenwoordiger dient tegen een dienstverlener van de overheid te zeggen: kom op, kijk nog eens goed naar wat hier speelt. En dan willen wij ook naar argumenten luisteren. Ik ben een gelukkig mens dat dat gerealiseerd is, dat we ook die dienst weer terug hebben kunnen krijgen naar Zeeuws-Vlaanderen. Als kers op de taart deed wethouder Jeroen de Buk nog een rijtest. Althans, de noodstop werd geoefend. Op mijn teken, als ik stoproep, alle power die je hebt, vol op dat rempedaal. Nou, de auto heeft ABS, hartstikke moderne auto, dus ik wil de ABS ook voelen. Nou, waarom doen we dat? Om te kijken, wat is de reactiesnelheid? En kun je met de kracht die je hebt die auto tot in de blokkering remmen. Dat is het doel van de noodstop. Rustig naar de 40 opbouwen, het hoeft niet met vol gas. Ja, ga je gang. Stop! Hij was heel netjes, ik kan niet anders zeggen, compliment.